Ik mag u namens het bestuur van het Schiphol Fonds van harte welkom heten en u feliciteren, want u bent in de prijzen gevallen. Schiphol wil graag zijn maatschappelijke verantwoordelijkheid tonen ten opzichte van, zeg maar, de buren. Het Schiphol Fonds doneert dan bedragen. En sinds 2 jaar doen we dat alleen met sport, om mensen in beweging te krijgen. En als een vereniging of een instelling dan denkt van, ja, we zouden heel graag dat willen, maar daar ontbreekt ons net het geld voor, dan kunnen ze een aanvraag doen. De stichting heet Stichting Kinderland Amstelveen. We hebben een donatie ontvangen voor een nieuw pannaveld van €2250. En dat is het volledige bedrag om het veld aan te kunnen schaffen. Dus we zijn daar erg blij mee. Onze stichting heet Better True Sports. Wij hebben €1694 gekregen. Dat is voor 2 judomatten. Kunnen we 2 judomatten aanschaffen. Onze stichting heet Stichting Jeugdland Hoofddorp. Dat is een bouwspeelplaats voor kinderen van 6 tot 15 jaar. En daar het belangrijkste dat kinderen vrij kunnen spelen, bewegen, sporten en allemaal activiteiten. En daarvan is deze bijdrage voor een speeltoestel een van de onderdelen en heel belangrijk voor ons. Het is nu begin maart en we mogen begin maart voor Sinterklaas spelen. En als je dan ziet hoe blij ze zijn, ja, daar krijgen wij ook een ontzettend goed humeur van natuurlijk. Dus het is bijzonder dankbaar werk. Ik ben hartstikke blij met deze donatie. Het betekent dat wij nu meerdere scholen kunnen gaan aanschrijven. Hartstikke blij. En vooral de kinderen. Wij zijn er ook blij mee, maar vooral de kinderen van Jeugdland Hoofddorp. Tot de volgende keer.